Woensdagavond 16 februari 2022. De bekendmaking van de finalisten in het LVK uit Limburgs Vastelovens Liedjesconcours. Wij staan hier bij Tof, de thuisbasis van Bjorn en Mieke. Zij huren vanavond hee of ze erbij zien. Maar we hebben nog een team onderweg. Collega Rob, wat staat jij? Wij staan in IJsselstein bij Rolandia, oftewel we staan bij Prüfmach. Prüfmach staat tegenover mij, Steffen Tamara. De spannendste avond van het jaar, Tamara. Maar hoe staat je in uw schoen? Ja, het spannendste avond van het jaar, je zei het al. Dus er is toch wel wat, zitten wel wat kriebels hier in de boek. Maar dat, ja, het blijft ieder jaar weer spannend. Wat Tamara zegt, ja, het is altijd spannend of je deur gaat of niet. En we hopen natuurlijk op het beste dat we vrijdag mogen knallen. Maar dat gaan we vanavond zien. Natuurlijk vanavond, maar dan vrijdag. Andere jaren dan hebben we er toch net iets langer om op voorop te bereiden. Hebben we zelf al een andere voorbereiding getroffen, Tamara? Nee, eigenlijk niet. Eigenlijk hebben we het vooral op ons afloot gekomen. Het is inderdaad wel anders. Het gaat allemaal heel snel nou. Maar ja, het is zo. Ja. Dan ga ik kort, Stef. Wat is uw inspiratie van het nummer geweest? Inspiratie van het nummer, ja, dat zit hem echt in het samenkomen. Wat natuurlijk de afgelopen 2 jaar niet mogelijk is geweest. En dat eigenlijk op dit moment, en nou helemaal met deze vastelovend, dat alles weer samen mag. En dat al die vrienden en familie die elkaar misschien 2 jaar amper had kunnen zien, toch weer bij elkaar mag komen. En dat het Mark van Mullenkom natuurlijk, die is er met gekomen. En daar zien we samen met gaan werken. En daar is dit uiteindelijk uitgekomen. Ja, tenslotte, voordat dadelijk het spannende moment komt, ja, het is een beetje over 7. Wie van jullie twee heeft de telefoon op het hardste van de telefoon staan, het geluid? Ja, dat ben ik. Ja. Bjorn en Mieke, spannend? Ja, altijd. Ja. Ja, dat blijft de spannendste radio-uitzending van het jaar. Geldt dat vooral? Ja, al 10 jaar lang. Dat is 10e keer? Ja. Ja, ik klik er me van. Ja. Ja, eigenlijk officieel geen vastelovens jubileum natuurlijk, maar wel 10e keer in spanning. Ja. Ja. Het went niet. Het went niet. Hoe ben je vandaag de dag doorgekomen? Goed, gewoon keihard gewerkt. Dus dat scheelt. Het is gewoon een kale woensdag, hè. Normaal is het zaterdag overdag. Dat is wel heel anders. Nu ben ik gewoon aan het haast aan het eten, de kleine in bed en leggen en als een gekje naartoe. Dus het is zo 7 uur, dat scheelt. Oké. Okay. Ja, ook gewoon gewerkt en natuurlijk wel allemaal sms'jes en dat begint al smergens. Van een spannende dag, hoe voelde het ook? Ja, terwijl we kunnen er eigenlijk niks meer aan doen. We hebben het nummer opgenomen, gemaakt en door een beetje PR aangegeven. En nu is het afwachten of ze dat hebben kunnen waarderen. Hoe leuk is het dat de finale in Venlo is? Ja, super vet. Ja, te gek. Thuis rond, dat is het allermooiste, vind ik. En als ik nog goed doorreken, dit jaar is 10e keer, volgend jaar is de 11e keer. Vastelovens jubileum voor jullie, ja. Met weer de finale. In Venrooy. Ja, dit werd, als we het halen, werd het natuurlijk al de 2e keer als in de finale in Venrooy. Dat hebben we natuurlijk in 2016 volgens mij met hier al een keer gehad. Ja. Dus ja, dat zien we natuurlijk wel, ja, überhaupt al. Het enige wat je mist als je het in Venrooy hebt, is de busreis met een paar honderd Venrooy's door naartoe. Ja, maar dat is ook wel extra charmes. Die hele reis en de gezelligheid en die bingo onderweg. Nou, we wachten het af. Ja, precies. Ja. Hopelijk zien jullie erbij, spreken we elkaar dadelijk nog een keer. Doorgaan we. Energieleverancier, u kunt vanaf nu uw energie hier dus goedkoper afnemen bij ons bedrijf. Dat zullen jullie eten maar, hè? Ja! Ja, heel eerlijk,
met de finale zijn we niet meer heel veel bezig geweest. Het was vooral dat we weer vastelovend mogen vieren en dat het nou met de finale met als kerst op de taart, ja, dat is natuurlijk super. Ja, zeker. Ja, het komt helemaal goed. Hey, dankjewel hè. Ja, tot vrijdag. Is goed. Oh. Van de Pielhaas in Venrooy. Vanavond de bekendmaking, spannend moment op Bjorn en Mieke in die finale stond. Jullie, eigenlijk de Vorsteraad, hadden moeten organiseren. Hè? Ja, eigenlijk had je de Vorsteraad van de gemeente Venrooy het feestje gaan organiseren. Ja, eigenlijk dit jaar in een prachtig groot paviljoen waar bijna 6.500 man konden zitten. Twee dagen lang, Ursen LVK, dag erna, nog een feestavond, fotoparty. Maar ja, de realiteit had ons weer ingehaald en het was niet verantwoord om dit jaar te mogen organiseren. Dus, maar ik vind het wel leuk dat we nou hebben gekozen, toch wel nog een beetje LVK hebben in Venrooy. Eindelijk weer een keer. En volgend jaar weer. Volgend jaar weer het echt. Ja, dit is natuurlijk ook wel echt. Maar dan gaan we het echt met het publiek groot aanpakken. En ja, dat is dan wel iets waar we nu kunnen kijken in ieder geval. Hoe heb ik gisteren over televisie gekeken? Met eindelijk. Wat ik eigenlijk had verwacht, dan uit de berichten die kwamen. Ja, dan kreeg u uiteindelijk toch de bevestiging. En ja, dan weet ik gewoon, we wisten op de achtergrond dat de horeca in Venrooy al bezig was met het organiseren van wat een aantal faciliteiten met de carnaval te doen, met de vastelovend. En ja, nou, we kregen dus een groen lichtje van de minister om het buiten in ieder geval te doen. En ja, daar zie ik gruwelijk blij met. En we zien niet dit jaar in de grote organisatie als Pielhaas, maar we laten ons gezicht wel elke dag heel graag zien, overal op alle pleinen. Want ja, die vastelovend die leeft en die blief leeft. En zeker in ons mooie Pielhaasriek hier in Venrooy. Dat is belangrijk, hè? Ja, dat is belangrijk. Ook voor de jeugd vooral. Ik heb zelf kinderen van 12 en 14. Ja, die zitten in zo'n kwetsbare leeftijd waar het eigenlijk deur moet groeien naar het vastelovensgevoel van de jeugd, van de basisschool en ding. En die hebben dan al 2 jaar niet kunnen vieren. En ja, dat die er nou mee mogen zien en dat die iets mee mogen maken. Dat die weer met hun vrienden mogen stappen en mogen uitgaan. Ja, dat is geweldig. En dan met de vastelovend. Dat is toch een stukje van die traditie wat we hier in ere moeten houden. Heel belangrijk. Heel belangrijk. Dat is iets unieks wat wij hier hebben. En dat is voor Venrooy, maar voor heel Limburg, Zuid-Nederland, is dat erg belangrijk. Dat is onze identiteit. En die moeten wij tot de lengte van jaren proberen te behouden. Niemand kost mij ooit zeggen dat de wereld even stil zou staan. Niemand die mij het kost leggen dat het leven even dicht zou gaan. Maar in ons hart zal een ding opgaan. Zo blief de vaste lovend bestaan. Radio waarschijnlijk. Dat is ook een leuke televisie. Oh
nou. Ja, jongen. Zie, ja, die ja, beter kan het niet. Dus dan zien we thuis. Dus dat, ja, wij kunnen niet wachten. Oeh, sluiten we? Oh. Ja, het is de laatste bol met de schiemers die was er. Dat werkt. Wij sluiten. Ja. Sorry, dankjewel. Hoi, hoi. Een zucht van heel veel verlichting. De spanning dreef van de muur af. Walgelijk. Waarom doen we het ook ieder jaar weer? Ik snap het niet. Nee, dat is echt, dat is zo spannend. Dat is heel raar. Ik probeer te relativeren, maar kom op. Erger ding op dit moment in de wereld. De lijsten ook gewoon. Als laatste, hè? Ja, dat maakt het gewoon. Wees, natuurlijk fluisteren we zelf tegen. Ja, die doen het leuk, Van Roy, lijsten. Maar toch, ja. Ik denk dat de bloes de was in kan vanavond. Klotsende oksels. Ja. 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 En nou kunnen we naar de finale, hè? Te voet. Ja. Te voet. Ja! Lekker. Ja, helemaal blij. Ja. 1, 2, 3. Vanavond, geranen zoppen. Vrijdagavond, 7 uur, gaat het beginnen. En als vierde, Proef maar met Steven Tamara. En als laatste, Bjorn en Mieke met Altijd Open. Ja, jullie eerste reactie. Ik zag jullie telefoontje gaan, Tamara. Ja, dat was wel leuk. Het was ook wel spannend, want ze doen net of dat de energiemaatschappij belde. Dus ik had zoiets van, wat gebeurt hier nou? Dus ik heb die telefoon naar Stef toegeflikkerd. En hij had het opgenomen, hè? Ja, soms moet het oplossen voor een kleine zesje, hè? Dus... Een gevarieerde 20 finalisten. Ja, er zitten heel veel mooie nummers tussen. Misschien wat verrassingen ook. Verrassingen die er niet bij zitten. En wij vonden het ook wel best wel spannend op het einde. Want wij hoopten natuurlijk dat Bjorn en Mieke er ook gewoon bij zitten. En die kwamen als laatste. Ja. En dat was voor ons ook wel... eigenlijk was het tot aan Noorden 4 was het even niet meer spannend. Maar die spanning bouwde zich toch weer een beetje op, hè Stef? Ja. Ja, wat Tamara zegt, er zitten zeker verrassingen tussen. Mooie liedjes, echt van alles. Ik denk traditioneler en wat neer. Ja, er zit echt van alles tussen. Veel succes vrijdag. Ja, dankjewel. Dankjewel. Willy Konings, voorzitter van de LVK Vosterode, ofwel de stichting LVK Van Roy. Willy, de 20 liedjes zijn bekend. De finale kan aan de gang. Oftewel, Joep Verburg zegt, het spel ligt op de wagen. Maar dan in de Van Royse Schouwburg. Deze finale, hoe kijkt je daar tegenaan? Ja, weet wat, op eerste plaats ben ik heel blij dat ons twee Venra's halve finalisten dat die al in de finale zitten. Tamara en Stef met Proefmaar in het begin van de finale en Bjorn en Mieke op het einde. Dus. En volgens mij is dat, zeg maar nou, dat doet mij eigenlijk al heel veel goed. Meneer voorzitter, natuurlijk heb ik in de laatste weken ook nauw contact gehad met de stichting LVK. Kun je daar iets kort schrijven hoe dat allemaal nou tot stand is gekomen in de Venra's Schouwburg? Ja, zoals je met COVID te maken hebt, het gaat echt op en neer. En we hebben op een gegeven moment gepland om het op zondagavond te doen met de carnaval. Of niet wij, maar de stichting LVK. En ik ben heel blij dat uiteindelijk dat het aangepast is naar komende vrijdag. Ik ben ook heel blij dat het uiteindelijk ook heeft geleid tot bijna 500 mensen in de Schouwburg. En ik wil bij deze met name de Schouwburg een groot compliment maken. Want die hebben er keihard aan gewerkt om
om dit eigenlijk mogelijk te maken met een televisieuitzending. Dus met name de Schouwburg denk dat hij een groot compliment verdient. Eerst korte termijn vastelovend vieren hier in Rooi, waar heel veel hier wat gaat gebeuren in Venray, maar zeker ook op de dorpen. Ja, ik denk dat we daar gewoon met z'n allen van moeten gaan genieten. Willy, dankjewel. En ik kan beter afsluiten met alle wegen komen samen en altijd open. Dankjewel.